Vandaag wil ik jullie graag laten zien wat je op je LinkedIn profiel moet zetten, wat belangrijk is, wat punten zijn waar je op kan letten. Dus gewoon een paar tips en tricks om een aantrekkelijk en goed LinkedIn profiel te hebben. Zodat je snel wordt gevonden door potentiële werkgevers, zakenpartners, oude klasgenoten, studiegenoten, noem het maar op. Alles wat relevant kan zijn voor jouw professionele netwerk. We zitten hier op mijn eigen LinkedIn profiel. Dit is zeg maar home. En wat je dan ziet zijn de updates van mensen die ik volg. Of eigenlijk mijn connecties. Dat lijkt wat dat betreft wel een beetje op Facebook. Je hebt dus verschillende posts. Mensen hebben dingen neergezet en daar willen ergens een mening over kwijt. En ik kan het hier allemaal teruglezen. Gewoon in chronologische volgorde. Als ik dan naar mijn eigen profiel ga, klik ik hier. Dan zie ik het profiel. Zodat ik het kan aanpassen. Mocht je nog iets willen aanpassen, denk dan even hier aan. Notify your network. Alles wat je dus aanpast, krijgt jouw netwerk direct een update dat je iets hebt aangepast aan je LinkedIn profiel. Nou, dat wil je misschien niet als je dingen gaat veranderen, zoals je gaat een beetje experimenteren met je functieinhoud, etc. Nou, dan zet je deze gewoon uit. Dan kun je veranderen wat je wil. Niemand krijgt er een bericht van. En als je dan klaar bent met experimenteren, dan zet je hem weer op yes. En als je dan voortaan een update plaatst of een nieuwe baan hebt, etc., dan krijgen mensen daar wel een bericht van. Oké, als we naar mijn LinkedIn profiel kijken, dan zie je allereerst hier de achtergrondfoto. Die kun je dus hier aanpassen. Ik heb gekozen voor een foto van mijzelf met vrienden en andere professionals. Ik denk dat het leuk uitziet, dat ik graag met mensen werk, dingen samen doe. Dus dan moet je zelf bepalen wat voor jou belangrijk is. Je profielfoto, heel belangrijk. Mensen die geen profielfoto hebben, hebben tot wel 14 keer minder views, is gebleken. Dus absoluut wel doen, want mensen willen gewoon zien, oké, daar een inkomen, maar wie is dat dan? Hier is je tagline. In je tagline zet daar iets neer, een beetje pakkende tekst. Ik heb empowering organizations to stand out in the labor market. Maar je kunt er natuurlijk ook gewoon je functieinhoud neerzetten, maar het is niet echt pakkend. Dus ik vind het altijd leuk om het te gebruiken voor iets persoonlijks, jouw persoonlijke doel, wat betreft jouw carrière. Daaronder staat je woonplaats, de regio waarin je je bevindt meestal. Nou, in dit geval is dat Enschede area. En de industrie waarin je werkt, human resources in mijn geval, dat kan dan bij jou IT zijn of marketing, et cetera, et cetera. Ook heel belangrijk dat je dit goed invult, want hier word je op gevonden. Nou, je kunt hier klikken op View Profile As. Als je daarop klikt, dan krijg je je profiel te zien zoals andere mensen jouw profiel zien, mensen die jou bezoeken. Nou, dan zie je dus als eerste bij mij het aantal connecties, 500 plus. De teller stopt bij 500, dat telt wel door, maar dat kunnen andere mensen dan niet zien. Hier zijn de posts, dat zijn eigenlijk blogs. Ik heb hier 2 keer een blog geschreven voor LinkedIn Pulse. Dingen die ik interessant vond en die ik graag wil delen met mijn connecties. Dan zit een uitstekende manier. Ik zal je laten zien, dan kom je in LinkedIn Pulse. Hier kun je je post nog aanpassen, maar hier zou je ook een nieuw kunnen schrijven. En vervolgens druk je op Publish. En jouw blog staat online. Zo simpel is het. Maar dit hoef je niet te doen. Dat moet je doen als je het leuk vindt, als je wat te vertellen hebt. En dat graag wil delen met andere mensen. Wat je wel moet doen, is je summary invullen. Veel mensen die zetten hier een heel algemeen stukje over het bedrijf waar ze werken. Heel statisch, niet zo boeiend. Ik vind het leuk om dit juist een beetje persoonlijk te maken. Of oké, natuurlijk, je werkt bij een bedrijf en jullie hebben een missie. Maar wat wil jij nou eigenlijk betekenen in dat bedrijf? Nou, en daarnaast vind ik het ontzettend belangrijk dat mensen mij goed kunnen vinden. En daarom heb ik hier nog een keer extra neergezet hoe ze met mij in contact kunnen komen. En bij voorkeur door het sturen van een e-mail. Maar ze mogen ook een invite sturen, oftewel een uitnodiging om vrienden te worden. Maar ze kunnen ook een in-mail sturen, dat is het interne berichtensysteem van LinkedIn. Nou, je kunt hier ook weer media toevoegen. Ik heb hier een kort filmpje neergezet van 2 van mijn collega's over hoe je voor goede employer branding zorgt. Dat is iets waar wij ons mee bezighouden met ons bedrijf. Dus het vat denk ik mooi samen wat wij doen en wat ik doe. Daaronder kun je ervaringen neerzetten. Nou, eerst is het allemaal in chronologische volgorde. Eerst wat heb je als laatste gedaan? Dat gaat zo door. Je kunt kort vertellen over het bedrijf, over wat jullie in het algemeen doen. En vervolgens misschien meer wat jij specifiek daar doet. Je kunt ook projecten toevoegen.
En welke trainingen en cursussen je bij dat bedrijf hebt gevolgd. Nou, en daarvoor andere bedrijven waar je in het verleden hebt gewerkt. Hier zie je bijvoorbeeld een recommendation. Een recommendation is best een waardevol middel van LinkedIn. Je kunt voormalig werkgevers of collega's of studievrienden, noem het maar op. Je kunt ze vragen om iets over jou te vertellen aangaande jouw professionele carrière. En waarom mensen jou zouden moeten huren. Wat zijn jouw kwaliteiten? Nou, en dat is dus extra waardevol, omdat ja, je kunt wel een prachtig profiel maken. Uiteindelijk is het natuurlijk vooral erg interessant om te weten voor iemand wat anderen van jou vinden. Nou, daar komen we zo nog even op terug. Als we dan doorgaan, dan kom je uiteindelijk bij de projecten weer. Nou, die staan hier nog kort beschreven. Er is een optie om te doen, hoef je niet te doen. Dan komen de skills. Ook hier geldt weer de skills. Wat zijn de skills? Waar ben je goed in? Ik heb bovenaan staan employer branding. Daaronder HR consulting, daaronder recruiting. Dat zijn voor mij de 3 belangrijkste skills die ik heb. Daar wil ik op gevonden worden. En ik kan zelf de skills heen en weer slepen. Dus wat ik het belangrijkst vind, zet ik bovenaan. Wat bovenaan staat, daar wordt het meest op geklikt. Mensen klikken op plus en ik krijg een plusje. 34 mensen vinden dan dat ik goed ben in employer branding of geven aan dat ze vinden of weten dat ik daar goed in ben. Wat natuurlijk ook ontzettend waardevol is, want het zegt iets over wat anderen van jou vinden. Nou, die kun je allemaal zelf invullen voor zover je vindt dat past bij jou. Kijk, ik heb hier bijvoorbeeld Dutch staan. Nou, ik weet niet in hoeverre dat relevant is. Dan heb ik nog 11 andere, ja goed, minder relevant. De belangrijkste in dit rijtje zetten. Dan gaan we door naar je opleiding. Dan zet alles daar vooral in. Ik zelf heb aan de Saxion Hogeschool gestudeerd. Mijn bachelor's degree Human Resource Management. Ik heb er kort bij gezet wat mijn minor is. Wat ik daarin heb gedaan en wat mijn scriptie was en waar die over ging. Nou, vervolgens kom je weer bij de trainingen. Welke trainingen heb je nog gedaan buiten je studie om? En bij welk bedrijf was je toen werkzaam? Ga door naar de talen. Nou, dat kan natuurlijk interessant zijn. Engels, ja, zeker handig als je het kan. Dus zet het er vooral op. Nou ja, Dutch, in mijn geval eigenlijk vanzelfsprekend. Duits, redelijk. En Italiaans, ja, ik heb het erop gezet. Maar eerlijk gezegd zijn er 2 woorden. Dan gaan we door naar vrijwilligerswerk. Zet het er ook op. Zeker als je een starter bent en je bent net afgestudeerd en je hebt nog niet zo heel veel carrière te vertellen. Laat dan vooral zien dat je wel vrijwillig bezig bent geweest met allerlei dingen. Geef toch aan dat je, misschien heb je ergens in het bestuur gezeten. Geef toch aan dat je altijd bezig bent, maatschappelijk betrokken bent. En dat kan van werkgever zeker interessant zijn. Hieronder kun je dan nog zetten welke organisaties je verder nog ondersteunt. Nou, in mijn geval is het UNICEF. En hier kun je nog wat extra info kwijt. Hoe kun je het best met mij in contact komen? Nou, stuur me een e-mailtje. Maar je zou je ook kunnen neerzetten, je e-mailadres, dat is vrij in te vullen. Nou, dan kom je op een gegeven moment weer bij de recommendations. Die staan hier nog samengevat. In mijn geval is dat 1 recommendation die zichtbaar is op mijn profiel. Daaronder staan de groepen. Ik volg allerlei groepen. De Chain Company van ons eigen bedrijf, maar ook werken bij Grols vind ik interessant om te volgen. Verder zijn er nog wat vakgerelateerde dingen. Ik geloof dat ik er een stuk of 27 volg op dit moment. En ik volg die zodat er in mijn tijdlijn komen dan updates die worden geplaatst in die groepen. Dus blijf ik altijd een beetje op de hoogte van de dingen die ik interessant vind. Nou, dan gaan we verder. Influencers, dat zijn belangrijke LinkedIn-figuren. Nou, Richard Branson is de oprichter van Virgin Group. Hij heeft vaak veel interessante dingen te vertellen. En LinkedIn Pulse geeft hem eigenlijk de mogelijkheid om dat te communiceren naar de buitenwereld. Ik vind het leuk wat hij vertelt. Dus ik volg hem, zodat ik altijd op de hoogte ben van wat hij te vertellen heeft. Nou, dan heb je nog nieuwsgroepen, zoals recruiting en hiring. Voor mijn sector natuurlijk erg interessant. En dan bedrijven die je volgt. Ik volg de Grols, ANWB, Brix, Port of Twente, Siemens, Vonk. Het zijn bedrijven waar ik zaken mee doe of bedrijven die ik erg interessant vind, die met leuke dingen bezig zijn en waar ik ook graag van op de hoogte blijf wat zij doen. Nou, hieronder dan de scholen waar je op hebt gezeten. Ik heb alleen Saxion erop staan. Je kunt je basisschool erop zetten als je wil, je middelbare school als dat interessant voor je is. Dat heb je allemaal zelf in de hand. Al deze kopjes, groepen, recommendations, skills, projects. Je kunt het allemaal indelen zoals jij zelf wil. Dus vind jij het heel belangrijk dat mensen zien wat jij gestudeerd hebt, wat misschien ook wel heel belangrijk is als je net bent afgestudeerd, dan kun je dat gewoon bovenaan zetten.
Ik vind self-summary hierboven altijd goed. Dus even een korte, krachtige samenvatting van wie jij bent, wat jij doet en waarom je het doet. En vervolgens begin je of met je werkervaring of met je studie. Afhankelijk van hoe lang je al bent afgestudeerd. Dat is de meest voorkomende en ja, zo zou ik het ook doen. Een projects, ja, je kunt het doen, hoeft niet. Alleen doen als het toegevoegde waarde heeft, dan vul het wel in. Maar je kunt het ook helemaal weglaten. LinkedIn geeft je er best wel veel vrijheid in. Waar je ook zeker gebruik van moet maken, is het toevoegen van media. Zoals in mijn tijd als communications specialist bij de Chain Company. Hebben we ooit eens een artikel gehad in een tijdschrift. Nou, ik vind het wel leuk om dat erin te zetten en dat te laten zien aan mensen dat we ook dat hebben gedaan. Dus dan voeg je dat toe en dan kunnen mensen dat hier kort lezen, kort zien. En je kunt het zo uitbreiden als je wil. Heb je bijvoorbeeld bij je studie, kun je het ook doen, een dijk van een scriptie geschreven. En je wilt het graag delen met de wereld. Nou, dan kun je die daar gewoon uploaden. Dan ga je hier weer naar je education, add media, document. En wop, je zet hem er zo in. Hè? Of je eigen presentatie misschien, is dat interessant voor mensen. Of een videootje. Ik zou bijvoorbeeld deze video ergens onder kunnen zetten. LinkedIn laat je er helemaal vrij in. En het toevoegen van die media maakt jouw profiel wel een stuk interessanter. En zorgt er natuurlijk ook voor dat mensen langer op jouw profiel blijven. Wat weer gunstig is voor jou. Verder is het nog goed om te weten, je samenvatting hierboven, je summary. Het is gebleken dat als je minstens 40 woorden erin zet, word je 5 keer vaker gevonden door mensen die jou zoeken. Dus bijvoorbeeld potentiële werkgevers die jou zoeken. En zorg er ook voor dat een beetje de kernwoorden erin zitten, de skills die jij bezit, zodat mensen je ook gericht kunnen vinden op het juiste. Daar kun je erg veel aan hebben. Oké, dit wil ik jullie graag laten zien. Hebben jullie verder nog vragen? Stel ze hieronder. Als jullie het leuk vinden om een keer te zien hoe je een LinkedIn profiel inricht, helemaal vanaf het begin, laat me dan weten en dan maak ik een keer een filmpje waarin ik dat ook behandel.